Eens kijken wat hij goed te doen. Kiks man. Jimmy on the beat, boy. Tangen raak net beet, maar ik hang maar aan die keimen. En als je nou een beef vindt, dan raak ik gauw eten. En dan maak ik gauw die tas trek, binnen aan mijn huizen. Nou ik het nog niet moeg van die mannen wat zo hype. Hou op, hype, ze weer dankstrijd, ik weet die is mijn tijd. Ik kan het dan dus zien van allemaal van mijn pizza. Alle noem mij nou die pizza, missions moet ik maken, ik kan niet nog beveiligen. Ik was 13 toen ik kan nou rip. Ze zijn klaar, nou een master, en hulle was een laatste. Ja, hulle was een laatste, alle repetities laatste. Ik strijd van die plaats af. Zo maar niet de mond dat ik een rip aan het doen. Ik zeg het tap in mijn schoen, dat is als je video op voel. Ik wil die game nu change, ik heb met daar niet gebeloofd. Ik ga ten inkomen in de case, als het ik weet daar niet wijs. Zo ik kom maar voor die dolly, en sta gewoon in mijn pad, dan maak ik jou nog gewoon geraakt, zij spuur. Tangen raak net beet, maar ik hang maar aan die keimen. En als je nou een beef vindt, dan raak ik gauw eten. En dan maak ik gauw die tas trek, binnen aan mijn huizen. Nou ik het nog niet moeg van die mannen wat zo hype. Hou op, hype, ze weer dankstrijd, ik weet die is mijn tijd. Ik kan het dan dus zien van allemaal van mijn pizza. Alle noem mij nou die pizza, missions moet ik maken, ik kan niet nog beveiligen. Ik was 13 toen ik kan nou rip. Ze zijn klaar, nou een master, en hulle was een laatste. Dus dan je het sinds ik moet die game niet dood. Nou waar ik blauw, ik met mijn family, mijn friends, ik niet hoop. Ja, die lords in mijn site, ik gaat het bij op die mic. Ik is te diep in die game, ik heb nou klaar voor zich. Goed dat ik daar niet meer uit, zo dit water zei. Want die is mijn tijd, ze moet nog niet fit. Ik zeg bouw voor ik tegen deze nieuwe kind. Ik zie nu de repetitie, kijk voor mij bedien. Je gaat dit uitmaken, je gaat dit zien. Nou is die pop, je zit achter toe en kijk man. Kijk hoe die game nou aan, kijk hoe die game nou aan. Tangen raak net beet, maar ik hang maar aan die keimen. En als je nou een beef vindt, dan raak ik gauw eten. En dan maak ik gauw die tas trek, binnen aan mijn huizen. Nou ik het nog niet moeg van die mannen wat zo hype. Hou op, hype, ze weer dankstrijd, ik weet die is mijn tijd. Ik kan het dan dus zien van allemaal van mijn pizza. Alle noem mij nou die pizza, mijn missions moet ik maken, ik kan niet nog beveiligen. Ik was 13 toen ik kan nou rip. Ze zijn klaar, nou een master, en hulle was een laatste.